Zeeuwse gemeenten worstelen met huisvesting van arbeidsmigranten. Het is dinsdag 16 juni. Dit is Zeeland Nu. Grote verschillen in regels tussen gemeenten. Twijfel of compensatiepakket er op tijd komt. En oproep tot aangifte bij homohaat. Dag dames en heren, hoe gaan Zeeuwse gemeenten om met de huisvesting van hun arbeidsmigranten? Daar blijken flinke verschillen tussen te zitten. Zo wil Rijmerswaal minstens 250 meter tussen woningen met arbeidsmigranten, zodat die niet op een kluitje gaan zitten. Terwijl in de gemeente Terneuzen helemaal geen regels zijn, maar juist dat blijkt voor problemen te zorgen. Zoals in Hoek. Er zijn hier 3 woningen die verhuurd worden aan arbeidsmigranten. En wij zeggen van waarom doe je dat nou allemaal achter elkaar zetten? Waarom niet in een wijk bijvoorbeeld 1 woning en in een andere wijk weer een woning? Zodat men dan betere spreiding krijgt en de integratie van die mensen ook bevordert. En daar komt nog iets bij, want de huidige situatie brengt overlast met zich mee, waaronder parkeerproblematiek. Als er 4 mensen in een woning zitten, zoals hier, en ze hebben alle 4 een auto, je hebt dan 2 woningen, dat is dan 8, dan heb je al 8 auto's. Hè? Dus dat bedoelen we ermee. Hè? En het onderhoud van de tuinen is ook niet zoals wij hier in Nederland gewend zijn. Daarom wil de dorpsraad dat er beleid komt in de gemeente Terneuzen, waarin is opgenomen dat tussen woningen met arbeidsmigranten minimaal 150 meter zit. De oplossing die zij zien, dat is niet helemaal onze oplossing. Wij zoeken het toch meer in een onderscheid maken van de soort arbeidsmigrant die we hebben. Qua duur dat ze huren bij ons. We hebben mensen die hier heel kort zijn, de short stay om het zo te zeggen. Die soms maar 2, 3, 4 weken op een locatie zijn, daarna teruggaan. En we hebben mensen die wat langer blijven. Dus we zijn ermee bezig, maar nog niet op de manier zoals Hoek het wil. We praten verder met politiek verslaggever Heiko Strietman, die in Hoek staat, waar niet alle inwoners het altijd zien zitten. De gemeente Terneuzen heeft dus geen regels, maar hoe zit dat in de rest van Zeeland, Heiko? Nou, daarvan kun je rustig stellen dat het een ratje toe aan beleid is. De gemeente Rijmerswaal bijvoorbeeld kiest voor 250 meter tussen iedere woning met arbeidsmigranten. De gemeente Hulst kiest voor 150 meter. Nou, Terneuzen, dat werd al even geschetst. En er zijn er ook nog gemeentes die zoekende zijn. Tolen bijvoorbeeld is bij de gemeente Hulst wezen informeren hoe zij dat nou aanpakken. Nou, dat zien ze bij provinciale staten. Ook partijen CDA, VVD, SGP en 50PLUS die hebben gezegd er moet een onderzoek komen hoe we dit nu eens fatsoenlijk in Zeeland kunnen regelen. Een Zeeuws breed beleid zou je kunnen zeggen. Nou, kan je verzekeren, daar zitten lang niet alle gemeentes op te wachten. En dus wordt vooral de uitkomst van dat onderzoek straks interessant. Want lukt het om als Zeeuwse gemeente de handen op elkaar te leggen en te zeggen: oké, wij gaan voor een één breed Zeeuws beleid waarbij de huisvesting voor arbeidsmigranten nu eens goed geregeld wordt. Dankjewel, verslaggever Heiko Strietman. En donderdagavond dan wordt het probleem verder besproken in de commissievergadering van de gemeente Terneuzen. Er is een kans dat het compensatiepakket voor de gemiste marinierskazerne toch niet voor de zomer rondkomt. Dat zegt de commissaris van de Koning Han Polman in een radio-interview met Omroep Zeeland. Op dit moment bemiddelt adviseur Bernard Wientjes tussen Zeeland en het kabinet om tot een ruimhartige compensatie te komen voor de kazerne, die dus niet meer naar Vlissingen komt. Wientjes hamerde er tot nu toe op de compensatie voor de zomer te regelen, omdat anders de aandacht voor Zeeland verslapt vanwege de komende Kamerverkiezingen. Maar Polman betwijfelt of het voor de zomer gaat lukken. We willen het voor de zomervakantie afronden, maar ik beloof het niet. Omdat de gesprekken met het kabinet die zijn echt nog heel indringend. En met name op het punt van hoe maak je concreet en zeker dat wat je zegt ook doet. De Tweede Kamer gaat 3 juli al met reces. Deze zomer kan je met je auto nog steeds met 100 km per uur over de N57 op de Veerse Gaddam en de Oosterscheldekering. Het plan om de snelheid te verlagen van 100 naar 80 km per uur is verschoven naar dit najaar. Rijkswaterstaat wil de weg aanpakken om de verkeersveiligheid te vergroten. En de verlaging van de snelheid zou vorig jaar eigenlijk daar allemaal in zijn gegaan, nadat het wegdek op de kering opnieuw geasfalteerd zou zijn. Maar die werkzaamheden zijn telkens uitgesteld tot nu dit najaar. En pas daarna gaat de 80 kilometer in. Morgen gaat het Zeeuws Museum weer open. Andere musea waren dat al vanaf 1 juni. Maar het Zeeuws Museum had meer tijd nodig voor de 1,5 meter maatregelen.
Ja, het zijn allemaal smalle gangetjes. Je moet eenrichtingsverkeer gaan doen. Terwijl wij hebben een centrale as, dat trappenhuis. Waar je iedere keer heen en weer terug, weer naar boven en dan heen en terug. De kassen en de toiletten zijn naar buiten verhuisd en al die maatregelen en extra inhuur pakken behoorlijk duur uit. Wij verwachten dat het tot eind van het jaar €80.000 kost. Er mogen nu maar 60 personen tegelijk in het gebouw zijn. En mensen kunnen alleen naar binnen als ze gereserveerd hebben. Een veilige omgeving om te zijn wie je wilt zijn. Voor homoseksuelen is dat niet altijd vanzelfsprekend. De nieuwe veiligheidscoördinator van het COC Zeeland hoopt daar verandering in te kunnen brengen. Het is het jaar van de vrijheid. En schijnbaar nemen mensen ook de vrijheid om maar te zeggen wat ze willen. Maar je weet niet hoeveel pijn dat doet. Zodra er zeg maar, een veiligheidsincident zich voordoet en die persoon weet ons te vinden, dan komt die melding bij mij binnen. En dan ga ik ten eerste instantie ook vragen van wat ze ermee willen. Hè. En als het echt om een fors incident gaat, dus fysiek geweld, maar ook verbaal geweld kan ook behoorlijk schade natuurlijk opleveren. Dan proberen we de mensen altijd toch aan te bieden of aan te sturen om aangifte te doen. Toch het belang ervan in laten zien dat het natuurlijk niet geheel alleen in hun eigen, voor hunzelf is, maar natuurlijk ook in belang is van een hele groep mensen. Dat het toch gemeld wordt en uiteindelijk zeg maar dat het ook in de statistieken voorkomt. Heb je al in die korte tijd een melding gehad van iemand? Kun je een voorbeeld geven? Ja, ik had gelijk toen ik hier veiligheidscoördinator werd, kreeg ik een melding binnen. Dat had zich voorgedaan op een school in Middelburg. Maar uiteindelijk wilde de persoon in kwestie geen hulp van mij, maar had deze persoon al professionele hulpverlening zelf gevonden. Alleen de ouders van deze persoon die wilden wel zeg maar, in gesprek komen met mij en dat kan ook. Ja. Ja, want je bent er dus niet alleen voor de vermeende slachtoffers, maar ook voor de omgeving daarvan. Ja, als daar behoefte aan is. Het lijkt wel of homohaat erger wordt de laatste tijd, of vergis ik me dan? Ik denk dat er het een en ander in onze samenleving aan de hand is. Ik denk dat het ook misschien nu ook wel door de corona zijn we heel erg op onszelf gericht. Ja, moeten we dan iemand de schuld geven? Nee, ik wil niet in een bepaalde hoek wijzen. Want dan zou ik zelf ook iemand in een hokje duwen. Maar ik denk dat het wel veel met angst en onwetendheid heeft te maken. En daarom is het ook zo belangrijk dat het COC zich profileert en dat er onder andere bijvoorbeeld op scholen voorlichting gegeven wordt en dat mensen ons weten te vinden. Ja. Als iemand na het zien van deze reportage vragen heeft of hulp nodig heeft, die kan een mail sturen naar veiligheid@coczeeland.nl. En aangeschoven is inmiddels Ellen Nieuwenhuis voor het andere nieuws in Zeeland. En we duiken als eerste geschiedenis in, want in Aardenburg zijn ze op dit moment allerlei Romeinse overblijfselen aan het opgraven. Dit is een heel bros aardewerk. Dat verkrummelt eigenlijk waar je bij staat, maar dat is te maken met speciale aardewerkvormen die werden gebruikt voor zout te stoken of te raffineren. En dat is interessant, want zout was erg belangrijk in de Romeinse tijd. Het woord salaris komt van het woord zout. En Romeinse soldaten werden ook wel uitbetaald in zout. En zout was heel belangrijk. Mensen hadden geen koelkast in de Romeinse tijd, dus alles moest, vlees en dergelijke, soms ook groenten, moest gezouten worden. Want anders bedierf het meteen. Ja, onze provincie heeft behoorlijk wat Romeinse geschiedenis, hè? Aardenburg is het bekendst, maar je hebt bijvoorbeeld ook Kolijnsplaat. Daar heeft vroeger een oude tempel gestaan voor de godin Nehalenia, de godin van leven, dood en vruchtbaarheid. En in Kolijnsplaat zijn ze nu ook een oud Romeins vrachtschip aan het nabouwen. En dat schip, de Caudicaria, voert 200 jaar na Christus vanuit Kolijnsplaat naar Engeland en wordt nu dankzij subsidie door vrijwilligers uit het dorp nagebouwd. We hebben er een jaar voor uitgetrokken. En dat zullen we misschien niet helemaal nodig hebben, maar er gaat wel veel tijd in zitten. Het schip wordt ongeveer de helft zo groot als het origineel. En als het klaar is, blijft het waarschijnlijk in Kolijnsplaat, waar je het dan nog steeds kan bewonderen. En we hebben ook nog een bijzonder natuurverschijnsel gezien de afgelopen dagen in Zeeland, zeevonk. Dat ontstaat vooral in het voorjaar en in de zomer, kan je het soms zien. En dat zijn minieme eencellige diertjes die licht geven bij beweging.
Dat zie je bijvoorbeeld in dit filmpje van Pascal van der Mast. Je ziet het dus bij golven. Maar ook als mensen over het strand lopen kan je het in hun voetsporen zien. Of als mensen zwemmen in de zee. Het gebeurt met name in laag water als het rust en warm weer is. En dat lichtgevende effect dat wordt veroorzaakt door een combinatie van pigment in de eencelligen dat dan in aanraking komt met zuurstof. En meer van dit soort beelden en nieuws vind je op onze website omroepzeeland.nl. Ellen, dankjewel. Op sommige plaatsen was het vooral aan de kuststrook nog heerlijk weer, maar in de rest van de provincie begon het al behoorlijk te regenen. En de komende dagen zet die regen door, met af en toe ook nog eens een keer een klap onweer. Pas in het weekend wordt het weer droog, zoals het er nu naar uitziet. En zometeen kijken we weer naar Zeeuws Meisje, maar dan in een modernere versie. Ik zal hem even vastzetten. Ja, en dan kan je even bellen. Hoi. Hoi. Hey, wil jij van mij even kijken of de krullen goed zitten bij de groene? Kan jij het goed zien? De krullen zitten te veel naar achter, ze moeten veel meer naar voren. Oh, dat is wel heel veel. Dan gaan we het nu nog een keer doen. Mag ik je straks nog even appen? Ja, kom goed. Ja, dat dus zometeen gevolgd door het lange weerbericht met een uitgebreidere blik op de rest van de week. Nog een hele fijne dinsdagavond en tot morgen.